Een dag naar de Gruttebroen op de manege van Marije Talma in Ien komt de help van alle kanten. Er is onder meer een crowdfunding start. Ik wordt er alle keer hindergoed bracht. Dat docht Marije een soort. Ik kreeg hier nog een telefoon die zei ik had de kofferbak vol. Dus ja, daar werd wel aardig op inleveren. Ja, dat is echt heel mooi. Mensen die zeggen, oh ik ga nog wat lezen, oh, ik ga nog wel een oud zadel, oh die kan wel in gebroeken. Ja, het is echt heel mooi om te zien dat iedereen dan helpt. Marije wie erbij doet de broen uit Bruts. Ze bezocht te redden wat het te redden voel en zie het vooral in de livingstoen. Joelt kan dan echt het besef en de klap. Ja, die is nou echt wel kwam. Vandaar van juist Jon, ik is op bed, juist Jon haast nog iedereen wat hoe best wat om te herhalen en dan is op bed en dan is nadenken en dan is sliepen. Dan is wekker, dan is weer nadenken en ja, ik hoop dat hij een heel goed sleep te kent, maar ik ben vrij betiet wekker. En dan wie hier links wie dan de kantine en nou, in het verlengde daar slipte ik nou op het moment ook. En daar wie we dan bezig om nog wat te bouwen. En dat we dan uiteindelijk voor de dagbesteding willen dat we daar de dagbesteding echt kunnen doen. Er komt een soort op Marije aan, want er moet van alles regelen worden. Maar de help die van alle kanten komt, vindt zij hartverwarmend. Ze denkt alweer om de toekomst en is net van doel om bij de pakking Del te zitten. Ja, ik wil echt wel verder. Ik had de hines nog bij Noord. Ja, toen was het echt wel weer in een eigen plakje. Het weer eindelijk een beetje mijn eigen plakje. Dus nou, dat wil ik echt wel hebben doen.